Vliegen over conflictgebieden is een actueel risico voor de luchtvaart. In het onderzoek naar de crash van vlucht MH17 gaf de Onderzoeksraad voor Veiligheid 11 aanbevelingen om wereldwijd deze risico's beter te beheersen. De aanbevelingen zijn gericht op luchtruimbeheer, het delen van dreigingsinformatie en risicobeoordeling. Het afgelopen jaar onderzocht de Raad wat luchtvaartmaatschappijen, staten en de internationale burgerluchtvaartorganisatie ICAO hebben gedaan met deze aanbevelingen. Er is in die organisatie veel gebeurd. Er zijn standaarden gemaakt, er zijn handboeken aangepast, er zijn regelingen aangepast. En dat klinkt allemaal wat bureaucratisch, maar op die manier wordt de veiligheid van het luchtverkeer in de hele wereld gegarandeerd. Het tweede wat van groot belang is, dat wij merken dat luchtvaartmaatschappijen meer geïnteresseerd zijn in, is het veilig over bepaalde gebieden te vliegen, dat er meer informatie wordt uitgewisseld. Er blijven uiteraard nog wensen, maar we kunnen wel stellen dat het rapport een behoorlijke follow-up heeft gekregen. En bent u nu tevreden? Je bent natuurlijk eigenlijk nooit helemaal tevreden, omdat je ziet op een aantal elementen dat nog verdere voortgang geboekt moet worden. Twee elementen van groot belang. In de eerste plaats, we zien nog altijd dat landen met een gewapend conflict onvoldoende hun luchtruim sluiten. Dat komt nog heel zelden voor, omdat het toch gezien wordt als vaak een teken van onmacht van die landen. En het tweede is dat luchtvaartmaatschappijen hebben voor een goede inschatting van risico's informatie nodig. En het delen van dreigingsinformatie is helaas nog niet overal een vanzelfsprekendheid. MUZIEK